3. Je ziet daar een man. 6. Hij gooit hem bijna op de grond. En zo tank je met een motor. Yo mensen, vet dat jullie allemaal kijken naar Prit TV. Dat is mijn kanaal, zeker weten. En we gaan beginnen met een video. En dat is, ik vind het best wel bijzonder om dit te bekijken. Want het zijn dus boze mensen die dus op de weg zijn. Dus bijvoorbeeld als iemand tegen iemand anders rijdt, hoe reageren die mensen dan? Dus dat is wel super, ja, stoer om te zien. Want ze gaan vechten en zo. En iedereen vindt vechten wel leuk. Dus jongens, lekker meekijken. En we gaan gelijk beginnen met de video. Wat ik nu zie is gewoon eigenlijk een paar brommers of scooters of motors, wat het ook is, die gewoon een beetje rondrijden en denken van, hey, er is helemaal niks aan de hand, laten we gewoon verder rijden, kom we gaan naar Disneyland. Die mensen denken we gaan naar Disneyland. Oh, en dan zegt die andere gelijk, nou dan gaan ze ruzie maken een beetje op de weg gewoon. Dat ik denk van, what the fuck, waarom zou je ruzie maken op de weg? Maar ja, weet je, dat doen ze in Rusland of weet ik van waar deze video vandaan komt. Oh, hij is boos, die gozer. Hij denkt, nou is het klaar, nou is het klaar. Hij denkt, wat doe je stoer met je, Zo, moet je kijken, hij doet zo die brommerklep doet hij dicht, weet je wel. Van, fuck hell, jongen. Je moet één keer pokken met mij. Oh, heftig, man. En nou komt hij zegt, niet aanraken, mijn vriend. Wat denk jij? Ja, weet je, als ik met Martijn of Valerio daar zou staan, dan zou ik ook wel meegaan met niet aanraken, weet je. Niet aanraken, weet je wel. Want samen ben je sterker, weet je wel, als je vrienden bent dan, hè. Kijk, als je een vijand naast je hebt zitten, dan hoef je ook niet alles te doen. En dat was de intro trouwens. Dus we hebben al, ja, we hebben eigenlijk al een stukje van beginstukje gezien, zeg maar. Nou, dit is een scooter, oh, hartstikke leuk, een motor bedoel ik. En opeens zegt hij, fuck jou. Maar ik weet niet wat er gebeurde. Als jullie weten wat hier gebeurd was, schrijf het even in de reacties. En de beste verhaal, die krijgt een shout-out voor zijn YouTube kanaal. En dat komt dan de volgende video. En dus reageer allemaal even wat hier de bedoeling voor was. Waarom diegene boos was. En ja, misschien krijgen jullie wel een shout-out. Dan kies ik er gewoon eentje uit in de uitreactie, zeg maar. Oké, deze gozer die heeft een soort van zijn camera op zijn helm. Ja, maar dat heeft iedereen, maar dan echt op zijn helm, zeg maar. Niet erin, of zeg maar zo'n bril, zo'n Google bril, dat je zo kan... Nee, echt op zijn helm. Echt gewoon plop, zo erop geplakt. Net zoals als je zeg maar een hond hebt en je doet daar de GoPro op, dan heb je ook zo'n ding. Dus ja, zo, hij rijdt wel echt knijtershard. Maar wat is hier? Hier is helemaal geen ruzie. We willen vechten zien. We willen vechten zien, mensen. Oh, nou, daar komt die man. Daar komt die man. Oh, die man, die man. Paf. Oh, waarom gaat hij niet terug? Oh, hij is natuurlijk bang, want hij heeft een keer een klap gekregen al. Ik zou echt denken van, kom, rij ik weer terug. Wat gebeurde daar? Ik zag het net niet, mensen. Ik zag het net niet. Maar ja, weet je, het is... Nou gaat hij achteraan, hij denkt, god, gloeiende. Moet je even in elkaar ramen of zo, denkt die man. Oh, kijk dan. What the fuck, man? Hij is echt boos, hoor. Als je hem in een soort van attractie ding in zou zetten, en dan zou hij helemaal schreeuwen en nee, niet doen. Nee, grapje mensen. Maar die man is echt boos. Ik weet niet wat er gebeurde. Ik geloof dat hij met de zijkant van de auto tegen die scooter aanging. En dat het fout ging of zo. Ik weet niet. Maar dit is ook mooi. Kijk, nou lijkt het net of je gewoon in iemands hoofd bent. Dus nu zie je gewoon wat diegene ziet. En dat is gewoon cool. Ja, dat kan ook met de GoPro hoor. Maar ik vind het gewoon lauw met die zon erbij. Blauwe lucht. Super mooi. Maar we gaan kijken wat er gebeurt. Wat is de sensatie van dit stukje? Zo heftig dit, jongens. Heel heftig. Hier, zie je? Zo. Oh. 40. Kom op. We willen sensatie in deze video zien. Ze doen niet heel veel. Ze gillen alleen maar tegen elkaar. Er gebeurt niet heel veel. Maar het is wel grappig, want ze gillen helemaal zo. Wat is, het is een taxichauffeur die gewoon op zijn klant boos is. Dat kan je toch niet maken als taxichauffeur? Dat kan je toch niet doen?
Oké, joh, Kant is koning. Oké, okay, zo. Kant, klant is koning. What the fuck? Oh, heel heftig, man. Dat hij zo tekeer ging tegen die man, tegen zijn klant. Ja, maar dat is altijd zo, weet je. Het is altijd op de weg dat er altijd wel wat gebeurt. Mijn moeder, als ik naast mijn moeder zit, zit ze ook alleen maar te schelden van godverdomme, en die, en waarom doet die klootzak dat? En waarom doet die klootzak dat? En ik zeg, ja, weet ik veel, dat weet ik toch niet. Maar mijn moeder doet helemaal gek dan. Oh, die man die, zo. Ja, hij denkt wegwezen. Oh shit, zoals moet hij meevechten, denkt hij. Oh, wat gaat hij doen? Hij rent er naartoe. Hij rent er naartoe, mensen. What the fuck? Kijk, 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 kijk. Oh shit. Die man die had gewoon al die twee brommerijs had hij gewoon pap gejoept. Heel heftig. Oh. Die man was echt boos. Die heeft gewoon een ruit van een fucking auto gewoon door midden. Dat is echt ziek. Dat is echt ziek als je dat doet. Kijk, dit ook. Ik denk dat er met die man wat gebeurt. Met die man. Ja, ik wees de andere kant op, maar... Er gebeurt iets... Er gebeurt iets geks hier, denk ik. Met die vrachtwagen misschien. Oh nee, toch ook niet. Niet met die vrachtwagen. Met die jeep dan. Met die jeep. Nee? Met die rode auto. Nee, ook niet. Dat is spannend. Ja, ja, zie je met die jeep? Zie je, die man gaat nu heen... Het is een vrouw! Oh. Oh, als vrouwen boos zijn, hè, dan moet je dan moet je echt oppassen. Dan moet je weggaan. Dat is echt heel eng. Als vrouwen boos zijn. Ja, maar er gebeurt niet heel veel, denk ik. What the fuck? Mensen, helemaal gek, helemaal eng. Helemaal leuk. Ik vind het wel leuk trouwens om samen met jullie even te kijken hoe dat allemaal gaat op de weg. Ik denk dat het echt wel zo'n land is, Rusland of zo. Of zo van die landen, weet je wel. Van Rusland tot Russen, ja. Ja, gewoon Russische landen, denk ik. Russische landen, dat klinkt echt fucking dom. Ik bedoel, het land Rusland, zeg maar. Oh, hij denkt, kom dan, wat ben je aan het doen? Asshole, zegt hij. Where yo? Hij denkt, oh, als hij doorgaat, jongen, dan ga ik hem juken. Hij is boos, hè? Hij denkt, hé, hey, ik heb toch een motor. Nee, maar mensen, helemaal rek. Oké, deze zijn ook opeens boos. Die denken, what the fuck? Ik hoop dat hij eruit stapt, weet je wel. Dat is grappig bij zo'n video. Stapt hij uit of niet? Hij stapt niet uit, ze praten gewoon een beetje, ze zijn een beetje, hé, jij bent een sukkel, en jij bent een lul, en jij bent een sukkel, en jij bent ook een lul, jij bent een... En dat gaat zo verder dan een uur, weet je wel, want ja, zo zijn mensen ook wel weer, die gewoon een beetje uitschelden en dan zijn ze zo boos. Met een motor naar het tankstation, wat doe je dan? Kijk goed. 1. Je staat achter de BMW of een witte auto. 2. Je stapt uit. 3. Je ziet daar een man. 4. Die man die slaat een man. 5. Die man slaat opeens. 6. Hij gooit hem bijna op de grond. 7. Die man die gaat er hard op los. Met een andere man. 2 mannen. En zo tank je met een motor. What the fuck? Hij wordt helemaal... Oh, dit is wel echt heftig. Hij wordt helemaal op de grond ge... Hij wordt gewoon... Heftig, heftig, echt. Dit is echt heel heftig. Wow, mensen. What the fuck? Maar even één ding. Ik ben nu gestopt met de video. Ik moet zeggen, alles wat er is gebeurd in die video is gewoon hard, is echt gewoon cool om te zien. Maar als je zelf in de situatie zit, denk je van, nee dat wil ik niet. Ik wil niet in die situatie zitten. Maar mensen, dit was de video. Ik hoop dat jullie genoten hebben van deze video. Trouwens nog even één dingetje. Ja, ik heb hier eigenlijk helemaal geen verhaal bij deze video. Maar het idee dat je
dat je dan rijdt en je wordt opeens fucking boos. En je komt je auto uit en je juikt iemand. Dat is toch gek? Dat is gek shit. Vandaar dat ik dacht, ik moet deze video maken. Ik moet jullie laten zien hoe het daar hoe het daar gaat. Want ik heb wel vaker deze video's gezien. En ik dacht, misschien als ik gewoon op mijn kanaal het drop, dat mensen het ook zien wat er allemaal gebeurt als je zo boos bent op de weg. Mensen, ik hoop dat jullie hebben genoten van deze video. Doe gewoon een duimpje omhoog. En abonneer op mijn kanaal als je dat nog niet gedaan hebt. Bijna 10k. Ik heb nu 8 en dan 19. Dus 2000. Dat is. Dus abonneer even en zeg even dat ik besta natuurlijk. PrittyV in the building. Je weet zelf. En ik zie jullie weer later.